Waarom bent u gaan stemmen? Dat is voor mij een morele verplichting. Vooral gemeenteverkiezingen, dat is zo dicht bij de mensen. Dat mij een stem moet hebben. Dat kun je net ook in letten. Ik vind dat je wij blijven, dan ga je echt geen recht van praten. Nou, omdat het onze plicht is. Omdat ik ook graag een klein beetje inspraak hier in de gemeente wil hebben. Hoe is dat nou, zo'n eerste keer stemmen? Leerzaam. Ik heb me goed verdiept in waar ik uit kon kiezen. En ik heb daaruit mijn keuze gemaakt. Mooi dat het voor de eerste keer voor de gemeente stemmen gemaakt. Ik heb wel veel gekeken op internet en alles wat in overweging genomen, zeg maar. Maar uiteindelijk wist ik wel snel waarvoor ik ging kiezen. Ik stem niet hetzelfde als waar mijn ouders op stemmen. In Antwerpen kon je dan ook nog kiezen voor een prijs die je kon winnen. Wat is het geworden? Ik heb voor de iPad gekozen. Waarom had je gestemd? Nou ja, wie maakt al het belang in het spel. Dus daarom. Vroeger hadden mensen vervochten, dus dan nou ik stemmen. Vind je het dan moeilijk om een kaart te maken? Ja, ik ga wel heel lang twijfelen. Wat had u uiteindelijk de trost aan, Joon? Nou, ik ben er altijd een beetje tussen die zettingen in eigenlijk. Het is net de eerste keer, hè? Nee, ik kan al niet meer bedenken hoe vaak had ik je best had. Dan zullen we toch even daarna halen van de gemeente, maar de hoeveelste keer dat dit best is. Wat is het zo leuk om aan het stembureau te zitten? Ik denk, de ontmoeting met een hele praktijk in een kwart mogelijke tijd. En 80 even te zeggen van, hoe is het met jij? Voor de eerste keer op stembureau? Ja, op bureau wel, ja. Ik heb vorige keer alleen geteld en nu zit ik op het bureau. Zit de gemeente die vrijgelaten wordt en nu ga ik meer job doen. En zo dan zit ik in ook. Je gaat een goede coach. En die moet op deze staan en met hem heen tellen. Waarom ga je te stemmen, West? En maat net het ken. En daarom wil ik de stem. En je moet stemmen, vind ik, dat je de kans krijgt. He, vroeger dan weer dat heel anders bij. We moeten nou echt een beetje denken wat we doen. En een beetje bewust stemmen, vind ik. Verrassend dichtbij. RTV NOS.